Goeie... Ja, ik hoor dat net Oh, nou dat zie ik niet. Nee, echt net? Hè? Je bent wel een goed figuur dan mooi op televisie. Goed figuur? Ja, ben je van Heer, van Omroep Friesland? Ja, ik weet dat ook altijd wel. Ja? Dat vind ik een mooi stukje. Oké. Die horen omroepen, hè? Die hebben volle mooie programma's. Noord had een mooi programma, maar die ene man met het busje. En Drenthe is ook mooi. En Ja. Oost is ook mooi. Omroep Dat is ook Friesland, vaak, nee. Omroep Friesland is het leukst. Nee, ik kan niet zeggen. Nee? Nee, maar kliegen. Ja, dit interview is clear. Ja, hier vind ik wel een mooi programma. Oh, oké, nee, klopt. En die man met de wachten met het voetballen, dat vind ik ook mooi. Oh ja, de sportkaart. Ja, dat is wel mooi. Ja, daar ben ik fan van. Ja, dat vind ik wel mooi. Dat gaat nog net zo lang, Nee. maar dat is wel mooi. Nee. Ja. Geert van Thun, ik ben een aardige man. Ja? Ja, Niet echt ik wil, hè? dat weet ik niet. Ja, dat is wel een best fan. Ja? Oh. Roelof de Vries, nee, dat is een misselijk figuur. Ja, dat zou wel op mij vallen. Ja. En wat heb je eigenlijk voor pet op? Tirol. Ja, Tirol is meer lievelingsstaat. Ja? Gebied. Ja, Tirol, daar ben we 25 keer weg. Ken je dan niet jodelen? Nee, maar we gaan altijd wel naar die muziekding. Dus je zet er nog wel gauw eens een jodelmuziekje op? Ja, en nou ook altijd Tiroler muziek om. Ja? Ja, altijd Tiroler muziek. De Schützenjäger. Wat? Dit is een heel bekend de wereldberoemd orkest in Oostenrijk, de Schützenjägers. Schützenjägers. Ja. CD. Doe je? Wat is dat? Blijf niet Hij wil lustig zijn, Kellner in Trotau. Sportrot niet met bier und Wein. Hij kent nou wel wat uit. Ja, kunnen we weer? Had er ons even? Ik heb het. Lustig sein, Musik spielen auch. Und uns geht. Zo hé. Nou, de Schützenjägers. Ja, maar wat we genieten van het leven. Ja. Hey, Zo is het. dat deed best ook niet meer. Nou, maar die wiezer sluiten we maar nou ook, hè? Want zijn jou? Ja, dan je kunnen we met alle kanten op. Best nog.